Dames en heren kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, een van harte goedendag. Dit is Rap Engel voor u op pad in Suriname. En we hebben vandaag bereid gevonden om met ons te praten over het een en het ander. De heer Vismalen, u kent hem wel. De man die zich inzet voor de minder bedeelden in onze samenleving. De man die ervoor zorgt dat hij daar is waar de nood zo hoog is dat het niet anders kan dan geholpen of verholpen te worden door u, de overheid en alle anderen die mensen die het slecht hebben een warm hart toedragen. Meneer Vismalen, een van harte goedendag. Laat mij u vragen hoe het met u gaat, voordat ik begin te vragen hoe het met anderen gaat volgens u. Laat me u alvast bedanken voor de gelegenheid en ook de kijkers, luisteraars bedanken die naar mij gaan luisteren en naar mij gaan kijken. Nou, met mij gaat het uitstekend goed, niet te klagen. Dat doet me deugd. Meneer Vismalen, onvermoeibaar bent u wanneer het gaat om mensen te helpen. Zwakkeren, minder bedeelden in onze samenleving. Het is een tijdje beroerd gegaan. Maar hoe gaat het nu met het helpen van de mensen die ik net bedoeld heb? Het helpen gaat wel een beetje stroef, moet ik zeggen. Oh jee. Maar we blijven de mensen helpen. Kijk, het is namelijk zo dat wij al 20 jaar lang timmeren aan de weg. En ons missie is om de mensen in nood te helpen, om hun leven te verlichten. Terwijl ik naar hier kwam, werd ik gebeld door een mevrouw, die heeft niets te eten, niets te drinken. Als ik wat kan brengen, ik zeg van nee, nu kan ik niet. Ik kijk wel even iets later. Dus zo zie je dat er enorm veel problemen zijn in het land. En al die problemen moeten geholpen worden. Ja. Punt 1. Als we kijken naar instellingen in Suriname. Instellingen hebben het vreselijk zwaar, moeilijk. Ik heb geprobeerd, of althans ik probeer de kinderen in de instellingen te helpen. Ik ben nu al bezig met een huizencampagne, straat en daarom geef ik ze dagelijks brood. Maar structuur is het niet goed. Er moet een beleid komen, heb ik altijd gevraagd aan de president Santokhi van laten we samen beleid vormen, beleid maken om de kinderen in de instellingen te helpen. Maar er is geen gehoor aangegeven. En als je die hoort, de situatie eruit ziet dat de kinderen aan hun lot worden overgelaten, ook de seniorenburgers worden aan hun lot overgelaten. En de leiding die met name aan senioreninstellingen, aan kinderinstellingen, ik weet niet als ze bang zijn om een gebaar te maken van hey, het gaat niet goed. We pinaren. Onze mensen, onze seniorenburgers pinaren, onze kinderen pinaren. Ze blijven maar in een klein hoekje klagen van dat het niet goed gaat. Maar laat de buitenwereld weten. Niet als 1 voor 12 komt, dan vertel je Vismalen, hey, dit is het probleem. Maar het wordt niet verholpen. Weet je, ik heb gepraat met autoriteiten van laten we samen de seniorenburgers en de kinderen helpen maken. Ja. Het heeft niet mogen baten. U heeft net al een bruggetje geslagen door te zeggen dat u in het verleden gepraat hebt met de president van Suriname, de heer Chandrika Prasad Santokhi. Schijnbaar is er niks uit de bus gekomen. En toch wil ik dat u uitlegt hoe de samenwerking is tussen u en de regering. Want de regering heeft 5 jaar gezeten, u timmert al 20 jaar aan de weg. Hoe is het in het verleden geweest en onder deze regering, hoe is het dan geweest? Ik moet zeggen, we hadden een project gedaan. Dat kwam via de president. 3 maanden lang was er betaald voor een brood leveren naar instellingen. En daarna heeft de president dat verwezen naar sociale zaken. En sociale zaken op hun beurt heeft de eerste 6 maanden betaald. En nu zitten we al een aantal jaren verder, moet ik nog een 6 maanden geld krijgen van de overheid en dat is nog niet betaald. En daarop wacht ik al, ik denk een jaar lang. Zo, dat is een kwalijke zaak. En wat ik erg vind, ik zal dat even aan u voorleggen. We hebben in het verleden alle instellingen een brood geleverd. Vanaf het Huis Asiana, Huis Esther Stichting. En ik heb zeker al een half jaar getimmerd aan de weg, 2024. Van, ik kan geen brood meer leveren.
als ik geen geld krijg. En ik heb ze geschreven, ik heb de president geschreven, ik heb de minister van Sociale geschreven. Van als ik geen geld krijg, dan praat ik over oktober vorig jaar. Dat ik tot oktober ga kunnen, sorry, dat ik tot december ga kunnen leveren. 31 december. En als ik geen geld krijg, ga ik 31 december stoppen. Zo. En dat heb ik ook gedaan. Ik ben gestopt met leveren. Middels een brief. Wat schetst mijn verbazing? Ik zie dat de overheid het heeft overgenomen. Het leveren van brood aan instellingen. En zij hebben een andere leverancier genomen. Met name Fernandes en andere bakkerijen. En die worden direct contant betaald. Oh. En ik vraag van, what's wrong? What happened? Vismalen kan je niet betalen, maar een andere leverancier kan je wel betalen. Ja, ja. Dus we leven ondersteboven. Ondersteboven. Terwijl ik vind van, praat met me, zeg mij hoe we het verder kunnen structureren. Maar nee, omdat ik gezegd heb dat ik niet meer kan leveren, omdat ik ook geld nodig heb. Ik moet bloem kopen, ik moet allerlei dingen kopen. Maar je gaat niet verder met mijn zee, maar je gaat wel met een andere leverancier die je wel direct moet betalen. Ja. Laat mij u eerst deze vraag stellen voordat we gaan kijken waar het aan ligt, die samenwerking. Vismalen, wat is het dat jou motiveert om toch, alhoewel de problemen zich opstapelen, het lastig gaat, je geroepen voelt om je tijd, je leven, alles in het belang van deze sociaal zwakkere, minder bedeelden in te richten? Waarom? Sana motivatie. Zij Charang Waka. Oké, aan motivatie nog een heel lang verhaal, maar ik ga het kort maken. Graag. Mijn vader was een sociaal mens. Hè? Hij had een souvenirsbedrijfje. En mensen kwamen bij hem en mensen kregen een broodje van ze. Mensen kregen een hout van ze om iets te gaan doen. Dus maar zei ik een Udufaya, dus vanuit dat punt heb ik het verder overgenomen van nee. Dan ga ik in de sporen van mijn vader gaan proberen te helpen, maar in een kleine setting. En een kleine setting is heel goed geworden. Dat we het hele land bijna moeten helpen. Ja. We gaan van district naar district om mensen te helpen. En dat zit je ook. Dus, en ik heb het eigenlijk niet serieus genomen in de eerste jaren. Maar toen ik zag dat de mensen bleven vragen, bleven komen om hun problemen proberen te oplossen. En dan en we zijn doorgegaan met het werk. En je gaat door. Meneer Vismalen, ik ga Bakra Kondre Tradeno, Nederland. Hoe is dat tot stand gekomen? Ik ga zoeken, je dat toe. We hebben daar een benefit georganiseerd. En hadden artiesten bereid gevonden, zoals Brian Belo, Etje Rus, Johan Misjang, een aantal artiesten. En die hebben kosteloos gezongen. En met de opbrengsten hebben wij mensen geholpen in Suriname. Geweldig. Was het een succes? Succes in opkomst, maar niet in geld, omdat we een kleine zaal hadden. De zaal was in één keer vol, maar onze uitgave was veel groter. Oh, wat jammer. Maar dan nog heb ik gezegd van, we gaan toch een deel daaruit gebruiken om de mensen in nood te helpen. Ja. Kan er een follow-up komen? Wat moet er gebeuren om een follow-up te laten komen? We willen daar naartoe werken. Ik ga in verband met Kwaku weer naar Nederland. En we hebben een stand daar. Ik hoop dat Cultuur TV daar gaat zijn. We hebben een stand daar om informatie te verschaffen. En eventueel onze bankrekening ING, dat mensen wat kunnen doneren. Kent u die bankrekening? Niet uit het hoofd. Ik heb het wel gelijk, terwijl ik met die praat, heb ik een visitekaartje zien. Dan kan ik het dan voor u opnoemen. Graag. Dus, het zou goed zijn dat mensen wat kunnen doneren. Het is NL 88 INGB 3 keer 0 6983406 met als naam, omschrijving Stichting 1 voor 12. U mag het nog een keer doen, meneer Vismalen, maar dan mag u praten tot het publiek. Oké. Nogmaals, Stichting 1 voor 12, dat is de naam. NL 88 INGB 3 keer 0 6983406. En ik laat dit ook voor jullie, dat jullie dit misschien dat u het mag inzoomen en dat u ook ziet.
Dat vinden we geweldig, dat is gedaan. Meneer Vismalen, zoals eerder gezegd, het kost nogal wat om deze mensen die het niet breed hebben, die het moeilijk hebben, te helpen. Het bedrijfsleven, we hebben net gepraat over de overheid, maar hoe zit het met het bedrijfsleven? Krijgt u hulp vanuit het bedrijfsleven? Zoekt u hulp bij het bedrijfsleven? Nou, je zoekt misschien dat bedrijven die nu naar uw programma kijken, wil ik bij deze oproepen om even 12 te steunen. Ons nummer is 867-12 de belag. Of u gaat naar 1 laag, heeft u mijn nummer zo. Maar ik wil toch een paar aspecten naar voren halen. Dat wil ik zetten op het bordje voor de komende regering. 1. Denkt u aan de kinderen die in instellingen wonen, om ze te gedenken, om ze te helpen. Ik sta open als 1 voor 12 om samen te willen helpen. De kinderen, de senioren, die moeten eten krijgen. Brood kunnen ze van mij krijgen, maar natuurlijk vraag ik de kosten die we maken om dat te gaan leveren voor de kinderen. Dus als de nieuwe regering het goed vindt van het Vismalen, kom praten. We leveren, we vergoeden uw brood. Ik heb een bakkerij. Een bakkerij staat als sociaal in de maatschappij, in de gemeenschap. Dus we willen helpen met u om de kinderen te voorzien en de senioren van een brood. Ik hoop dat Jannie Simons, die straks als nieuwe president komt, Vismalen uitnodigt om samen te werken, vooral op het sociale aspect, om te helpen. Ik sta open, mijn krachten geef ik. Dus adres dat u mij uitnodigt, dan ben ik er. Jongen Jeppie. Dat u sabi en je Jeppie toe. En we stellen op prijs. Deze malik you anosari fupotunu in een spotlight. Want je libi ting, je gezin, je vrouw, je ching, alle soort sani fukango, je hebt trouwang. En dat weten wij van Kulturu TV ontzettend te waarderen. Meneer Vismalen, je hebt het net al aangegeven. Komt de nieuwe regering, je verwacht dat je hoopt dat ze je uitnodigen om met je te praten. Om te kijken hoe verder deze mensen te kunnen helpen. Ik moet u toch even condoleren, meneer Vismalen, met het heengaan van een van de politica in dit geval, van Suriname, die in ieder geval een paar maanden geleden gezegd heeft dat ontzettend belangrijk is het gezin, de kinderen, die zijn de toekomst. En daar moet de regering ontzettend zwaar op inzetten. Ik heb het over mevrouw Etnel, gecondoleerd met haar heengaan. Maar u staat wel, denk ik hoef het niet eens te vragen, achter haar gedachte goed. Dat kinderen, seniorenburgers, het gezin ontzettend veel aandacht moeten krijgen van welke regering dan ook. Ik sta helemaal erachter en ik wil van hieruit ook mevrouw Etnel en nabestaanden condoleren met het heengaan van zo'n belangrijk persoon, zo jong, 49. Ik ben gisteren 58 geworden. En ik voel me trots dat ik de liefde heb. 38. Maar ter afsluiting wil ik één belangrijk ding meegeven. Ik heb het vaak herhaald, maar ik zie dat het niet serieus wordt genomen. Laat de particuliere sector een fonds oprichten. En Vismalen als 1 voor 12 wil als eerste een 10.000 SRD in zo'n fonds zetten. Met als doel om mensen woningen zijn afgebrand, we gaan bouwen in elkaar. Mensen woningen onder water die hulp nodig hebben, kunnen we helpen. Kinderen die honger hebben, senioren die honger hebben, hoe je ding. En daklozen, niet te vergeten, zijn mensen die kennelijk ergens in de fout zijn gegaan. Was Amsterdam en ik de man toen dakloos. Maar een fonds is voor mij belangrijk in Suriname. En dan over het fonds, een particuliere fonds. En dat had ik eigenlijk gevraagd dat een belangrijke vrouw, like mevrouw Emmy Hart, die like de vrouw in zo'n fonds, me ook wat in een fonds, maar me een potty van 10.000 SRD in een fonds, hoe gomorro vara. Een fonds moest maar alle moe wis 1 miljoen. Dan
Was maar op een begin toe, dat 3 volgens mij teken, dan wil je pas maar dat. Dat wil ik daar afsluiten meegeven. Nou, kijkers, u heeft het gehoord. De heer Vismalen van 1 voor 12. Hij is onvermoeibaar. Heeft zijn hart op de juiste plek. En helpt daar waar hulp nodig is. Voor zover het hem mogelijk is. Wij van Kulturu TV vonden het fantastisch om met hem te kunnen praten. En we gaan hem heel veel kracht, geluk, wijsheid en vooral medewerking van u toewensen, meneer Vismalen. En heel veel succes. Ga zo door. Ook dank aan Kulturu TV. Ik wens jullie ook veel succes. Ik moet ook dit erbij vermelden. Kulturu TV is ook een van de eerste organisaties die 1 voor 12 een donatie heeft gegeven. Ik dank jullie nogmaals. Kijk eens aan, u bent van harte welkom. Dit was het weer voor deze keer. Met achter de camera collega Vanessa. En Natasha bedoel ik te zeggen, sorry. Kijkers en luisteraars. Natasha, de naam Vanessa is in mijn geheugen gegrift. Vanwege het feit dat het zo vaak in de familie voorkomt. Maar Natasha is verantwoordelijk voor de beelden vandaag. Bedankt voor het willen kijken en luisteren weer naar Rapengel met het programma Kulturu TV op pad. Tot de volgende keer. Help waar je kan. Untambo. Dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.